Goedenavond en welkom bij College Tour. Het kan niemand van u ontgaan zijn. Onze gast vanavond, daarover heeft iedereen een uitgesproken mening. Hij was betrokken bij de ontvoering samen met een aantal kompanen van Alfred Heineken, samen met zijn chauffeur Ab Doderer. En dat gebeurde in 1983. Daarvoor kreeg hij een gevangenisstraf van 11 jaar. In 2006 ging het opnieuw mis. Toen werd hij opgepakt voor afpersing. En de rechter die vonniste hem op dat moment voor 9 jaar. Begin dit jaar, in januari, kwam hij vrij. En vanavond is hij hier voor zijn eerste grote televisie-interview. En samen met de studenten aan de Universiteit van Utrecht interview ik hem. Meneer Holleder, welkom. Willem Holleder. We hebben elkaar 2 keer ontmoet. Klopt. Op uw advocatenkantoor van Stijn Franken is uw advocaat. Ja. En we hebben een aantal afspraken gemaakt voor deze uitzending. De eerste afspraak is, wij betalen nooit een gast van College Tour voor deelname aan de uitzending. Daar heb ik ook niet om gevraagd en dat klopt. U heeft er niet om gevraagd en er wordt niets betaald. Dat wilde ik even zeker stellen hier. De andere eis die we altijd stellen aan onze gasten is dat alle vragen van de studenten en van mij aan u of andere gasten gesteld kunnen worden. Mogen we vanavond u alles vragen over alle onderwerpen? Ja hoor. Dat kan? Dat kan. Laten we eerst even kijken naar de enorme opwinding in de media de afgelopen week, sinds we bekend hebben gemaakt dat u onze gast bent. Kijkt u mee. Wat is uw probleem? Nou, mijn probleem is, dat is voor mij het grootste probleem, dat een crimineel als Holleder, ja, of welke crimineel ook, ja, dat het langzamerhand bijna een verheerlijking, ja, lijkt. Zeker naar de jeugd toe. En dat iemand toch op het paard wordt gezet, dan in zo'n programma als College Tour, om dat dan nog maar een keer te noemen. Toch een programma waar ik ook heel graag naar kijk. Hoe kom je erbij dat dat een verheerlijking is? Waarom zou de jeugd ineens een rolmodel zien in Willem Holleder als hij gaat optreden in College Tour? Als je toch iemand hebt die een van de zwaarste criminelen van Nederland is, en je hebt dan de journalistieke kans om zo iemand aan de tand te voelen die dat voor de rest altijd geweigerd heeft, dan is het toch vanuit ook het publiek belang helemaal niet gek als je dat goed doet. Wij hebben Holleder ook uitgenodigd. Hij is er nog steeds niet. Nee. Toen ik het hoorde, heb ik meteen de eindredactrice van het programma een sms gestuurd en gevraagd of ze gek zijn geworden. Ik vind het een onbegrijpelijke keuze om iemand die in het verleden verantwoordelijk is geweest voor zeer ernstige misdrijven, dat je zo iemand voor een groep studenten neerzet en hem dan eigenlijk gewoon een podium geeft. Dat vind ik onbegrijpelijk. Willem Holleder, dit zijn een paar van de reacties in de pers van de afgelopen week. Wat is uw reactie op de ophef? Ik vind het belachelijk. De hele commotie begrijp ik niet echt. Hè? Want alle mensen die u net laat zien, zijn ook alle mensen die me gevraagd hebben om in hun uitzending te komen. Hoeveel interviewaanvragen liggen er bij u? Er is niemand die dat niet gevraagd heeft. En mijn advocaat houdt dat bij, want dat is continu. Sterker nog, met alle commotie hieromheen hebben ook al die mensen die commotie veroorzaken weer gevraagd of ik daar commentaar op wou geven in hun uitzending. En het ergste vind ik eigenlijk die van John van de Heuvel. Want als er echt iemand geen recht van spreken heeft, is dat John van de Heuvel. Hij is de misdaadverslaggever van de Telegraaf. Waarom heeft hij geen recht van spreken? Omdat hij mij als eerste heeft uitgenodigd om een om een interview te geven. En daarbij heeft hij aangeboden dat hij voor mij een villa zou kunnen huren voor mijn familie en mijn vrienden in het buitenland. Wij zouden gezamenlijk bespreken welke onderwerpen besproken zullen worden in dat programma. En dat is voor RTL, een televisieprogramma, en voor de Telegraaf. En na afloop mochten wij bepalen welke dingen er wel in mochten en niet in mochten. En ik vind, als je dat dan zelf aangeboden hebt, en ik zit hier maar gewoon omdat ik een paar studenten de vragen te beantwoorden, omdat ik het leuk vind. Ik heb er geen geld voor. Ik ben ook niet voor het huis gegaan en de vakantie. En dan vind ik, dan moet je gewoon je mond houden. Hoe weten we dat u de waarheid spreekt nu over John van de Heuvel? Want ik ken hem al heel lang. En mij verbaast dat wat u vertelt. Ja, dat zal iedereen verbazen. En om nou te voorkomen dat John van de Heuvel morgen alles gaat ontkennen, heb ik een e-mail meegenomen waarin hij al die dingen bevestigt en vraagt. En ik zou u willen vragen om deze e-mail voor te lezen aan de studenten. Het is nog een lang epistel, zo te zeggen. Ja, doe maar rustig aan. Even kijken, ik zal heel snel proberen er doorheen te gaan.
Mijn gedachte was om jou in alle rust te interviewen op een veilige plek buiten Nederland, waarbij we in samenspraak tot gespreksonderwerpen komen. Het is mijn bedoeling om daarvoor in overleg met jou een goed beveiligde, discreet gelegen villa of luxe hotel te regelen, waar je wat mij betreft met vrienden of familie ook enige tijd zou kunnen verblijven. Het afgeschermde vervoer daarnaartoe en andere praktische zaken kunnen we allemaal in overleg regelen. En het eindresultaat van het interview, bedoeld voor een televisiereportage van RTL en een artikel in de Telegraaf, kan uiteraard door jou en Stijn vooraf worden bekeken en in overleg inhoudelijk worden aangepast als dat nodig mocht zijn. Oké. Stijn Franke, advocaat van Willem Holleder. Wij kunnen nu niet vaststellen of deze e-mail authentiek is of niet, maar misschien kan ik het u vragen. Hij is zo te zien aan het e-mailadres bij u binnengekomen. Is dit een e-mail die ik heb ontvangen van Van de Heuvel, ja. Maar hoe weten we dat zeker? Want is er contact daarna nog met hem geweest over dit voorstel? U weet alleen zeker omdat ik het u zeg. Maar het is een interessante e-mail omdat in de krant van vorige week de Telegraaf gestaan heeft dat de enige plek volgens John van de Heuvel waar u geïnterviewd diende te worden is in de cel van de politie. Dat schreef hij op. Ja, nou, ik ben niet anders gewend, zo praat hij altijd. Okay. Goed. Studentenvragen. Mijn vraag was wat u ervan vindt dat u als een beroemdheid beschouwd wordt door het Nederlands volk. Ja, de beroemdheid. Ja, ik vind er niks van eigenlijk. Ik vind het prima. Hè, maar iedereen moet wel beseffen natuurlijk dat de media die nu zoveel commentaar heeft, dat die me gemaakt hebben wie ik nu ben. En niemand anders. Ziet u het ook als een voorrecht dat u dit podium krijgt om uw verhaal te doen? Ten eerste zit ik hier niet om mijn verhaal te doen. Ik zit hier om gewoon de antwoorden te beantwoorden van de studenten. En dat is omdat ik het leuk vind. En verder niet. Oké, dank u wel. Naast jou. En waarom denkt u dat wij u zouden moeten geloven wat u zegt? Ja, dat hoeft u niet. U mag het ook niet geloven. Dat is uw keus. U heeft geen idee waarom wij dat zouden moeten of het maakt helemaal niks uit? Nou ja, u stelt mij een vraag en daar geef ik antwoord op. En u mag mij geloven, u mag mij niet geloven. Dat is uw eigen beslissing. Twijfel je aan het waarheidsgehalte van de uitspraken die Willem Holleder gaat doen? Ja. Ja, daar twijfel ik wel aan. Waarom twijfel je eraan? Nou ja, omdat ik natuurlijk niet weet wanneer dingen wel echt zijn en wanneer niet. Dan zal ik u een tip van de sluier oplichten. Als ik dingen niet wil beantwoorden, zal ik dat niet doen. En als ik ze beantwoord, zijn ze eerlijk. Ik ben Vito en ik studeer strafrecht aan de VU. Ja. U werkt eerst in een kledingzaak, hè? Ja. Jaren gedaan. Ja. Ja. En op een gegeven moment bent u toch toen in die ontvoering meegegaan. Hoe kom je nou van een normaal leven naar dat leven? Ja, dat is een dun lijntje. Ja, maar ik maak het ook niet, die stap. Ja. Ja. Dat klopt. Ja, dat klopt. Maar wat heeft u daar nou over te zeggen? Die stap is gemaakt omdat ik toch op dat moment anders dacht. Was ik jong en toen dacht ik dat dat kon. Wat wilde u dan? Geld of macht? Ja, of... ja, geld. Oké, okay, maar u vond dat u nooit genoeg had? Of wat was het dat u dat geld wilde? Zoveel geld, die miljoenen. Ja. Waarom? Ja, lekker makkelijk, hè? We hebben een aantal mensen opgezocht, ja, die u goed kennen. Een jeugdvriend en ook degene die een boek over u heeft geschreven, Holleder, de jonge jaren, Auke Kok, journalist en schrijver. Laten we even kijken. Holleder komt uit Jordaan, veel armoe, rauwe buurt. Ja, heel veel mensen deden wel iets wat niet mocht. En dat vertelde je dus niet aan de politie. We zijn samen opgegroeid. Een echte vriend, een trouw. Je kon op hem rekenen. Ik weet nog een periode dat hij mij hard ging lopen, waren we jochies van 13, 14 met mijn vader. En hij liep ze er bijna uit. En tot op het laatst, toen mijn vader toch weer van hem won met een sprint. En even inhalen en weer even versnellen. Toen Wimpie zo boos wordt, en die stond tegen een boom te schoppen. Je ziet die oma Jaap, hoe kan het nou dat ik van u vlies? U bent zo oud en ik ben zo jong. Dat kan niet. En toen zaten we thuis en zei mijn vader tegen mijn Jaapie. Weet je, dat die jongen een hele grote... Ik weet niet wat hij gaat doen, maar die komt heel erg ver in zijn leven. Het is een doorzetter. De vader van Holleder, die ook Willem heette, was een tragische figuur. Een hele dominante, door drank aangestuurde, agressieve man. Die er in huis steeds vaker op lossloeg.
Maar dat hij door zijn vader zo is geworden, eigenlijk min of meer het huis uit is geschopt. Vervolgens op straat met de verkeerde vriendjes is omgegaan, in het verkeerde café is beland. Dat staat vast. Uiteindelijk maakte hij zelf de keuze om dat verkeerde café in te gaan, waar al dat schorum zat. Dat doet hij zelf, maar het heeft zijn jeugd zeker ingekleurd. Ik had een vriendinnetje, daar ben ik in Horen gaan wonen. En ik was er ook wel een beetje klaar mee. En Wim zei op een gegeven moment, ja, dat werd allemaal wat ruwer en wat rauwer. En Wim zei op een gegeven moment, Jaap, je bent mijn gabber. En zei altijd blijven, maar ik ga een andere kant op. De vader van Holleder werkte voor Heineken. Heel veel in het leven bij de Holleders thuis stond in het teken van Heineken. Freddy Heineken had ook weer een zwak voor Holleder senior. Ik sprak Freddy Heineken eind jaren 80 na een opname van een promotiefilmpje. Vlak om de hoek waar de familie Holleder woonde. En na afloop van die opname van het filmpje zat Freddy Heineken op een bankje aan het water. En die zat zo te praten met iemand en die zei, snap je dat nou? Ik heb die Willem nog op schoot gehad. Snap je dat nou, dat hij zoiets deed? Auke Kok, de laatste spreker. Kunt u zich dat moment nog herinneren dat u op schoot zat bij Freddy Heineken? Nee, dat moment kan ik me niet meer herinneren. Weet u hoe oud u was toen? Nee, ik weet het God niet. Uit wat voor gezin komt u uit de Jordaan? U bent op dit moment 54 jaar geleden geboren in de Jordaan. Uw vader kwam al aan bod. Wat was dat voor een man, uw vader? Mijn vader was een verschrikkelijke man. Wat wilt u weten? Nou, ik denk dat er meer te vertellen valt over iemand die u als verschrikkelijk aanmerkt. Vroeger ben ik natuurlijk heel vaak in elkaar getrapt door mijn vader. En ja, dat is zo gegroeid. Waarom? Deed hij dat? Dat weet ik nog steeds niet. En volgens mij wist hij dat zelf ook niet. En was u de enige? Want u heeft twee zussen en een broer, hè? Ja, nou, ik was de oudste, dus ik was het slachtoffer. Dus de rest kreeg geen slagen, u wel? Ja. Ja. Uw moeder werd hier ook in elkaar geslagen? Door... Ja. En tot hoe lang heeft u dat verdragen, dat gebeurde in het gezin? Ik ben met een jaar of 15 ben ik het huis uitgegaan. Ben ik met mijn oma gaan slapen. En dan ben ik gaan sporten. En ik heb, toen ik 18 was, heb ik mijn vader zelf in elkaar getrapt. En ja. En dan word je hele leven word je dan in elkaar geslagen en getrapt. Dus nou, ik ben daar gaan trainen. Ik was vrij groot geworden. En ik heb hem toen een pak slagen gegeven omdat hij mijn moeder had geslagen. En hij rende weg en kwam een kwartier later terug. En ik kan het nog steeds niet begrijpen. Hij kwam terug met de politie. Hij zegt tegen de politie, je moet hem arresteren. Hij heeft me geslagen. Terwijl hij me mijn hele leven geslagen heeft. Dan denk ik, wat is dit nou voor een gek? Wat deed de politie? Mijn moeder die vertelde meteen hoe die was. En die zei van, nou meneer Holleder, u moet het zelf maar lekker uitzoeken. Dus u bent niet opgepakt of gearresteerd op dat moment? Nee. Vragen van jullie. Ga staan. Zo. Over dit onderwerp, stel je vraag. Hiervoor. Denkt u dat criminaliteit een aangeboren kenmerk is? Of dat het echt een keuze is geweest? Ik denk dat het een samenloop van omstandigheden is. Ik denk niet dat het aangeboren is, dat zou belachelijk zijn. Maar er zijn wel allemaal factoren die een rol spelen natuurlijk. Hè? Waar iemand geboren wordt, hoe die opgroeit, wat voor vriendjes die heeft. En noem maar wat op. Hè? En in mijn jeugd zijn er heel veel vriendjes aan de heroïne gegaan. En noem maar wat op. Ja, dat is een keuze die je maakt, maar het wordt wel natuurlijk ingegeven door de buurt waar je woont, hoe je opgroeit en noem maar op. Is geweld u met de paplepel ingegeven? Was dat normaal? Een vanzelfsprekende factor? Het tegendeel is waar. Hoezo? Uw vader sloeg u in elkaar, zegt u. Ja, maar ik zou nooit een kind in elkaar slaan. Nee, oké, dat is duidelijk. Maar een volwassene dus wel. Maar ja, ik ben op de straat opgegroeid. Dus daar liggen de verhoudingen wat anders. Dan geef je eerder gauw een klap als het niet. Het is de manier waarop je opgevoed wordt. En ik ben op straat opgevoed. Ja. Dus dat is misschien de reden dat ik eerder een klap geef. Dat waren wij ook zo gewend in de buurt, in de Jordaan. Zo ging dat. Eerst slaan en dan praten? Ja, meestal wel. Hiervoor, met krullen. Ik vroeg mij af waarom bewust gekozen was om meneer Heineken te ontvoeren en niet iemand anders. Nou, we hebben eerst een paar andere mensen geprobeerd. En dat ging moeilijk. Dus zodoende. Dus meneer Heineken was eigenlijk gewoon het makkelijkste slachtoffer voor u?
Nee, een van de latere keuze, laat ik het zo zeggen. Het is zeker geen makkelijk slachtoffer. Wie waren de andere mensen op jullie lijst? Wisse Dekker. Van Philips. Van Philips. Een topman. En een bankier. Een privébankier uit Blaricum. Waarom Heineken wel? Waarom was dat de ideale man in uw optiek om te ontvoeren? Nou, in de optiek van de hele groep was dat hij het wel makkelijk kon ophoesten. Het ging om het geld immers. En ik was natuurlijk ook een stuk jonger. Veel naïver. En met de achtergrond dat je zelf weet, als het fout gaat, dat je hem dan toch wel, stel dat ze niet betaald zouden hebben, dan zouden we hem ook losgelaten hebben. En met die gedachte maak je makkelijker zo'n beslissing. En dat is heel naïef en heel verkeerd. En dat had ik zo niet moeten doen. Er is nooit een gedachte geweest van als er niet betaald wordt, dan schieten we ze overhoop. Nee, natuurlijk niet. Absoluut niet. Ik zeg natuurlijk niet, maar dat gebeurt ook. Denk aan Gerrit-Jan Heijn. Ja, ik weet het. En ik vind het ook belachelijk. Een van de redenen ook, hè, en dat is iets waar ik me dan toch wel een beetje voor schaam, dat is die ketting die in de muur zat. Hè. Wacht even met dat verhaal. De ketting aan de muur waarmee Heineken en Doderer apart vast zaten. We hebben een filmpje gemaakt van de situatie toen met beelden van toen. Kijkt u mee. Ja. De heren Heineken en Doderer werden door 3 gewapende, onbekende mannen voor het hoofdkantoor van de brouwerij in Amsterdam meegenomen. 3 uur na de ontvoering kwam er een brief binnen bij de Haagse politie, waaruit bleek dat er een los geld geëist werd van tussen de 32 en 35 miljoen gulden. Als u er een levende lijf bent, dan wil ik u dringend verzoeken om wel iets tegen mij te zeggen. Tijdens een drukbezochte persconferentie in Amsterdam werd vanmiddag bekendgemaakt dat een anonieme brief de uiteindelijke sleutel tot de oplossing van de ontvoering bleek. Het spoor leidde al gauw naar een afgelegen, leegstaande timmerfabriek in het westelijke havengebied van Amsterdam. De politie volgde een van de mannen naar het motel Maarsbergen, waar hij een boodschap in een plastic drinkbeker deponeerde. Daaruit volgde de aflevering van het losgeld door een agent in Burger. Toen daarna niets bleek van eventuele vrijlating, viel de politie de loods binnen. Jongens, er is niets aangetroffen. Nee? Godverdorie. Ik ben blij dat het arrestatieteam toch die helderheid van geest heeft behouden door die blinde deur te vinden en daar naar binnen te gaan. Achter die blinde deur was een volkomen geïsoleerde cellen waren daar gebouwd. Aan de linkerzijde heeft de heer Heineken gelegen. Aan de rechterzijde, de heer Doderer. En deze heren moeten meer dan 3 weken op deze wijze, een middeleeuwse wijze, gekluisterd hebben gezeten op een matras op de grond. Ze hebben ze, toch? Ze hebben ze. Ja? Toch wel? Helder. Meneer Holleder, u had het over die kettingen aan die muur. Er wordt hier gezegd, het is middeleeuws wat er gebeurd is met die twee, met Heineken en Doderer. Daar ben ik het mee eens. Dat is ook middeleeuws en dat had ook niet moeten gebeuren. De enige overweging van die kettingen is geweest niet omdat we bang waren dat hij gewelddadig zou kunnen zijn of wat dan ook. Maar wel dat hij zichzelf iets aan zou hebben kunnen doen. Hoe kwam u daarbij dat hij dat zou doen? Nou, het is natuurlijk niet gering natuurlijk wat er gebeurt als je iemand ontvoert. Daar moet je goed over nadenken. En het zou best kunnen zijn dat iemand suïcidaal wordt omdat hij in zo'n situatie komt. Maar u draait het om. U zegt van we beveiligden die twee juist met die kettingen. Terwijl zij hebben verklaard na afloop dat het ontzettend pijnlijk was. Ja. De situatie was al dramatisch en afschuwelijk. Ja, maar ik wil het ook absoluut niet vergoelijken. Ik ben het met u eens dat het middeleeuws is en dat het absoluut niet had mogen gebeuren. We hebben natuurlijk ook wel op een bepaald moment hebben we ons ook wel beseft dat we daarin te ver zijn gegaan. En we hebben toen de heer Doderer en de heer Heineken aangeboden om een gesprek te hebben. Om, als er dingen voor hun misschien waren die ze zouden willen weten. Dat hebben ze toen hebben ze dat geweigerd. En dat heeft wel geresulteerd in een gesprek met Prosecco. Prosecco is het bedrijf wat Heineken, een beveiligingsbedrijf wat Heineken gelijk heeft opgericht nadat hij vrij was gekomen. En met Prosecco hebben we wel afspraken gemaakt toen we vrij kwamen hoe we met elkaar om zouden gaan. Hoe dan?
De afspraak was dat als meneer Heineken links in de PC-Hoofdstraat zou lopen, dat wij dan in ieder geval rechts zouden gaan of weggaan. Wij hebben dan altijd gekozen om weg te gaan. Als wij in een restaurant kwamen waarin meneer Heineken zat te eten, dan zouden wij onmiddellijk weggaan. En andersom ook. En andersom is dat niet gebeurd. Hè. We hebben het respect gegeven dat als die chauffeurs dan kwamen kijken of we er waren, dat we meteen zeiden, we gaan weg, we gaan meneer kan eten. Ja. Ik wil graag weten wat er door je heen ging op het moment dat jullie Heineken en Doder van de straat aftrokken. Kwam daar je empathisch vermogen bij kijken? Heb je überhaupt vermogen tot empathie? Heb je een geweten of was het een puur zakelijke transactie? Nou, iedereen heeft een geweten, ook als hij zoiets doet. En ja, daar heb je ook moeilijke momenten bij natuurlijk. Maar, dat je denkt van ja. Maar heb je ze ook op enig moment gerustgesteld? Van jongens, wat er ook gebeurt, jullie komen hier veilig uit. We weten niet hoe lang het duurt, maar jullie komen hier weg. Nou ja, je zegt dat nou, we weten niet hoe lang het duurt. Wij hebben het gepland op een paar dagen. En de politie is zo slim geweest om het te traineren. En die hebben met succes hebben ze ons dan gearresteerd. Het was niet de bedoeling geweest om het 3 weken te laten duren. En natuurlijk raak je daar vanzelf ook in paniek, want je ziet heus wel dat dat natuurlijk niet gaat. Maar oké, je zegt dus, je hebt het geweten, je hebt dat empathisch vermogen. Waarom geen bokspring voor die mannen? Waarom geen lekkere warme trui? Waarom moesten ze geketend? Waren oude mannen, waar moesten ze heen? Nou, dat geketend heb ik net proberen uit te leggen. Ja. En ja, je hoeft het niet te geloven, want dat heb ik al gezegd. Maar waarom niet een beetje een 3-sterren-hotel-achtige setting? Waarom niet een beetje comfortabel? Dat snap ik niet. Nou, als ik een 3-sterren-hotel had genomen, maar weer last van die roomservice gaat steeds. Ja, maar je maakt er nu een grapje van. Dat zou dan te duur worden. Maar je maakt er nu een grapje van. Het is, zeg maar, daar ben je sowieso goed in. Je brengt alles leuk en zo. En eigenlijk is het heel serieus. Ja, het is ook heel serieus, maar het is natuurlijk een rare vraag om te zeggen, waarom hou ik niet vast in een 3-sterren-hotel? Dat slaat natuurlijk ook. Nee, ik zei zo'n setting, zo'n, weet je, comfortabel, dat bedoel ik. Ja, nogmaals, het was voor een paar dagen gepland en ja, waarom? We hebben niet gedacht aan een hotelsetting. Maar jij kan ermee leven, zeg maar, de manier waarop het is gegaan, daar kun jij mee leven. Dat is voor jouzelf, jouw geweten, dat... Ja. Hoezo kan ik daarmee leven? Ja, ik kan daarmee leven. Ik heb met mijn gedachten erover dat ik het wel of niet had moeten doen. Maar ja, verder zou je er toch ook mee moeten leven, ja. Ik wil daar zo een aantal vragen bij u over stellen. Maar we hebben ook nog gesproken met... je hebt Sietsma, dat was de leider van het onderzoek. Ja. De hoofdinspecteur, de tweede man. Maar misschien wel degene die praktisch heel veel deed. Dat was Gert van Beek. Die hebben we opgezocht. Kijkt u mee. Het arrestatieteam was ons voorgegaan en die hadden Heineken en Doderder losgeknipt van hun handboeien waar ze 3 weken mee vast hadden gezeten. En ja, zij waren ontredderd. En vooral de heer Doderder, die was helemaal geknakt en dat was een hoopje mens. En ook bij Heineken, die natuurlijk een man van statuur, die daar 3 weken op een vochtige ondergrond heeft moeten liggen, vastgeketend met een ketting aan de muur, maar 40 centimeter lang, met een chemisch toilet naast zijn hoofdkussen. Als hij daar gebruik van wilde maken, moest hij zijn arm strekken, wat hem op een gegeven moment ook zoveel pijn opleverde dat hij met het binnenste kartonnetje van een toiletrol een armband heeft gemaakt om het insnijden in het vlees van zijn pols wat te verlichten. En dat is zo mensonterend. Ja, als je dat daartoe in staat bent, dan ben je voor mij een hele misse crimineel. In ieder geval niet iemand die de menselijke waardigheid ook maar die daaraan denkt en die uitsluitend aan eigen geldelijk gewin denkt. En dat daar andere mensen door in de vernieling komen, dat maakt ze kennelijk geen barst uit. Heeft u enig idee wat er gebeurd zou zijn als ze niet hadden gevonden? Misschien zouden ze ze vrijgelaten hebben, maar misschien hadden ze ze ook laten capreren. En dat is ook altijd de grootste angst van de heer Heineken geweest, heeft hij later verteld. Hij was er bang voor dat zij in een vuurgevecht met de politie om zouden komen en dat niemand dan zou kunnen vertellen waar zij vastgehouden zouden worden. En dat is natuurlijk ook vreselijk als je zeg maar met je arm vastzit en je nergens naartoe kunt, dat je ja, vreest van honger of van dorst te gaan sterven. Een ontvoering is een van de lafste misdaden die er is. Want je blijft in leven, want dan ben je geld waard. Maar er is een voortdurende dreiging van de dood. En dat is, dat maakt mensen hun leven lang getraumatiseerd. U wou een vraag stellen?
Ik ben ontzettend benieuwd naar uw reactie. Ja, nu ik 54 ben, heeft hij maar natuurlijk ook gelijk. En het ergste is het geweest voor Doderen, vind ik. Heineken was best wel sterk. En was sterker dan dat hij nu hier doet voorkomen. Maar het neemt niet weg dat het gewoon niet had kunnen moeten gebeuren. Waar is het geld? Het geld, dat heeft volgens mij verbrand op het strand, hè? Meneer Hoorleder, u zou de waarheid spreken vanavond? Ja? Dat gelooft niemand. Ik zeg toch, je moet kritisch zijn. Dan mag iedereen weten wat hij wil. Nee, maar u heeft ook gezegd van als ik hier een antwoord geef op een vraag, ja, dan is dat de waarheid. Nou, het is de waarheid. Hij heeft het geld verbrand op het strand. Maar er is ook een ander verhaal. Dat is... En dat is dat een maat van u, ja, Van der Bel, ja, die heeft geld voor u opgegraven in Frankrijk. Ja, niet voor mij. Ik vraag het u nog een keer, want de zaak is verjaard. Waar is het restant van het geld gebleven uit de ontvoeringszaak van Heineken? Nou, dat zeg ik u dan nog een keer. Dat is verbrand op het strand. Alles is weg? Alles is weg. Hiervoor. U zegt net dat uw vader veel invloed heeft gehad bij uw persoonlijke ontwikkeling. Hoe zou u hierna met uw sociaal leven ernaar kijken? En als jij een eigen familie zou oprichten. Ik weet ook niet of jij een eigen familie hebt of kinderen hebt. Hoe, ja, zou jij hiermee nu omgaan? Het echte tegenovergestelde als mijn vader met mij omgegaan is. U heeft kinderen? Ja. Ja, een zoon en een dochter? Ja, daar ga ik verder niet op in. Maar u heeft een familie? U bent... Ik heb kinderen en ik vind het al verschrikkelijk als ik iemand op straat een kind een klap zie geven. Daar ken ik al slecht tegen. Dan moet ik me echt bedwingen om daar niet wat van te zeggen. Bent u een rijk man? Nee. Waar leeft u van? Op dit moment leen ik geld en ik hoop binnenkort te gaan leven van mijn inkomsten van de revue. Maar er is vooralsnog beslag opgelegd. Want dat moet u inleveren. Heeft u panden in Amsterdam, bezittingen? Nee hoor, absoluut bordelen? Niet. Bordelen? Nee. Er is denk ik 9 jaar onderzoek gedaan door de politie. En die hebben niet één gulden gevonden. Nee, maar uit dat onderzoek blijkt dat u een heel rijk man bent. Daarom hebben ze beslag gelegd. Nee, dat is het vonnis zegt dat ik een rijk man ben, maar ik ben dat niet. Ik ken uw bankrekening niet, maar justitie heeft er onderzoek naar gedaan. En er is ook een bedrag van 18 miljoen euro... waarvan de rechter zegt van ja, dat willen we nog terug hebben van meneer Hoorleder... want dat heeft hij verdiend ten onrechte en dat willen we graag terug. Dat is wat justitie en de rechter hebben gezegd over u. Dat klopt. Ja. Ze hebben daar beslag voor gelegd. En, bij wie had u dat geld zelf dan? Nee, u weet precies hoe dat zit, dat hoef ik u niet te zeggen. Maar ik hoor het liever uit uw mond. De rechter heeft een vonnis gewezen. In dat vonnis heeft hij gemeend dat ik geld te goed had van Parelberg, wat absoluut niet zo is. Parelberg is een zakenman die, ja, ook in het vastgoed zat. Ja, die ten onrechte veroordeeld is, die is voor veroordeeld de kunsten van Enstra. Hij is veroordeeld tot 4,5 jaar gevangenisstraf. Ja. Hoge beroepszaak loopt nog, hij is nog vrij. Ja, is heel triest. Maar justitie... Die man heeft niets met mij te maken. Er is geen sprake geweest van afpersing. En het is een triest verhaal. En het maakt verder niet uit. Ik heb mijn straf geaccepteerd en ik ga verder niet op de zaak Enstra in. Maar dit wil ik wel gezegd hebben. Deze man heeft absoluut geen geld van mij gehad. Ze hebben daar beslag gelegd. De rechter heeft dat gezegd. Iedereen zal dat respecteren. Dus u zegt er is een bedrag in beslag genomen van 18 miljoen euro... Ja. Bij een zakenman Parelberg. Ja. Dat heeft justitie gedaan omdat zij denken dat uw geld is. En ja. U zegt, hij heeft er niks mee te maken. Ik heb daar niks mee te maken. Hij heeft mijn geld niet. Nee. Goed. We maken een sprong in de tijd. We hebben veel gesproken over uw jonge jaren, over uw jeugd, over Alfred Heineken. Ik zei het al, u bent in 2007 veroordeeld tot 9 jaar gevangenisstraf voor op afpersing. Maar wat justitie eigenlijk wilde, en nog steeds wil, dat is u veroordelen voor een aantal liquidaties in de Amsterdamse onderwereld. Laten we kijken naar fragmenten van die liquidaties. Amsterdam gistermiddag. Te midden van het winkelende publiek op steenworp afstand van een politiebureau wordt Sam Klepper met grof geschut doodgeschoten. Volgens de politie gaat het om een goed geplande liquidatie. Klaarlichte dag is even na 12 uur vanmiddag. Vastgoedhandelaar Willem Enstra bij een moordaanslag om het leven gekomen.
Enstra stond met een andere man op de Apollo-laan en wilde in zijn auto stappen toen het vuur op hem werd geopend. In Amsterdam is opnieuw iemand geliquideerd. Het gaat om de bekende advocaat Evert Hingst. Hingst was een strafrechtadvocaat die veel voor beruchte criminelen heeft gewerkt. Een van de laatste overgebleven Amsterdamse topcriminelen, John Mierenmet, is vannacht in Thailand geliquideerd. De schutter zou een grote man zijn geweest. De politie denkt daarom dat hij geen Thai is, maar een westerling. Even voor 8 uur vanavond werd de 45-jarige Kees Houtman neergeschoten op straat. Daarna strompelde hij naar binnen en overleed. Met 7 schoten werd Van der Bel tijdens het schoonmaken van zijn café De Halle om het leven gebracht. Het slachtoffer was gevraagd om een verklaring af te leggen tegen Heineken-ontvoerder Willem Holleder. In zijn woning in Amsterdam-Zuid is de ex-advocaat Bram Zegers vannacht dood aangetroffen. Volgens de politie zijn de omstandigheden waaronder hij om het leven is gekomen verdacht. Bram Zegers was een belangrijke getuige in de zaak tegen Willem Holleder. Meneer Holleder, we zien hier een aantal mensen in Amsterdam die geliquideerd zijn. Heeft u een verklaring voor het feit dat dat in bijna alle gevallen gaat om vrienden, oud-vrienden van u of zakenrelaties of oud-zakenrelaties? Over deze zaken zal ik geen enkele uitspraak doen. En daar laat ik me ook niet toe verleiden. Heeft u een verklaring voor het feit dat veel van deze mensen tegen u verklaard hebben en hebben gezegd: Holleder was de man die dit gedaan heeft? Nogmaals, ik heb geen enkele verklaring hierover. U kunt niet uitleggen waarom in zoveel politieverklaringen uw naam steeds opduikt van mensen die zeggen: ik ben ontzettend bang voor hem. En als ik hier verder over doorga, dan is hij degene die mij overhoop laat knallen. Nogmaals, ik geef geen enkel commentaar op deze vragen. Vragen? Ik ben benieuwd of u op dit moment nog vijanden heeft. Dat hij op moet passen. Wordt hij bewaakt op dit moment? Of, Nee hoor, ik ben gewoon op mijn motor hier. En ik ga straks gewoon weer op mijn motor weg. Dus u bent absoluut niet bang in Amsterdam? U kunt overal zitten, u hoeft geen maatregelen te nemen? Ik neem ook geen maatregelen. Ik zit ook al de hele dag in Amsterdam. Want u zegt dat op het moment, hè, er is nu een liquidatieproces. Daar bent u geen verdachte in dat proces, althans u bent niet voor de rechtbank. Er is een kroongetuige in dat proces, Peter Lacerpe. Vice Peter wordt hij genoemd. En die verklaart op dit moment tegen u. Die zegt precies hetzelfde als Enstra en al die anderen: Holleder, gevaarlijk, laat mensen omleggen. Dat gebeurt op dit moment, terwijl wij hier zitten. Ja, maar daar zeg ik net ook al van, daar ga ik geen antwoorden op geven. Maar is dat niet in zichzelf bedreigend voor u? Als iemand dat over u zegt ja, het is niet waar, ik weet het niet. Ja, ik voel me niet bedreigd. Dus dat moet genoeg zeggen, vind ik. Het maakt u niet uit dat iemand dit voor de rechtbank zegt op dit moment? Ik zeg, geef geen enkel antwoord op dit soort vragen. Maar het is niet levensbedreigend voor u? Ik voel me niet bedreigd, nee. U bent hier met de ex-bodyguard van Mierenmet. Daar bent u altijd mee. Waarschijnlijk is dat gewoon uw bodyguard. Nou, en hij is trouwens ook een getuige die heeft gezegd dat u Mierenmet heeft vermoord. Ja, maar ja, oké. Okay. Ja. Ik heb geen ruzie met... Nee, maar hij staat hier wel in de zaal. Ja. Dus waarom heeft hij dat gezegd? Dat weet ik niet, dat zou je hem moeten vragen. Is dat uw bodyguard? Hij is absoluut mijn bodyguard niet. Ik heb geen bodyguards. Nee. Ja, jij gelooft het misschien niet. Nee. Nee? Nee, maar ik begrijp ook wel... Maar heb je aanwijzingen dan om het niet te geloven? Nee, maar deze... Nee, ja, maar je bent advocaat. Ja. Dus ga je wat onzin zeggen of zeg je van nou, dit zijn feiten? Nee, maar het is geen onzin. Hij heeft gewoon een getuigenis afgelegd dat u, diegene die hij heeft beschermd, Mierenmet heeft doodgeschoten. Ja, hij heeft laten doodschieten. Dat is gewoon een getuigenis. Gewoon bij de politie. Heeft hij gewoon verklaard. Ja, dat weet ik niks van. Tuurlijk weet u dat wel. Daar weet ik niks van. En het interesseert me ook niet wat hij gezegd heeft. Mierenmet heeft gezegd dat u ruzie met hem had. Hij was doodsbang voor u en hij is naar Thailand gegaan. Mierenmet was doodsbang voor mij. Ja, hij zat zelfs met een kogelvrij vest in zijn huis. Meneer Holleder, dat weet u ook. Dat heeft hij tegen John van de Heuvel verteld. Uitgebreid. Meneer Mierenmet was de eerste die zei... Willem Enstra is de bankier van de onderwereld. En Willem Holleder is zijn hulpje. Die zorgt ervoor dat mensen betalen. Dat weet u. Dat weet ik, ja. Dat heeft u toch gelezen? Dat heb ik gelezen, ja. Nou, dan kunt u dat ook zeggen, dat u dat weet. Wat weet? Nou, dat moet u niet flauw doen en zeggen tegen hem... ik weet daar niks van. Dat heeft waarvan u gewoon weet ik niks? U weet dat Mierenmet... Hij zegt een dat Mierenmet kwaad op mij was. Ja. Nee, Mierenmet nee, was... maar het is allemaal on the record. Het staat, ik bedoel, we hebben het over John van de Heuvel gehad. Een van de baandoorbrekende interviews die hij gemaakt heeft... is met Mierenmet, dat weet u. Ja. En dat interview...
heeft een heleboel losgemaakt in het criminele milieu. Daardoor bent u in de belangstelling gekomen, meneer Enstra. Ja. En vanaf dat moment worden er mensen doodgeschoten en ontstaat er een soort oorlog in Amsterdam. Heb ik gelijk? Klopt het een beetje? Ja, ja, het gaat goed, maar ik vind het gewoon jammer dat... Ja, ik begrijp het ook wel van u. U kunt er geen bekentenissen over moorden gaan afleggen, dat begrijp ik. En ik heb ook respect voor dat u hier bent gekomen. Ja, ik natuurlijk. Vind die maar aantijgingen die u nu zegt, gaat u te ver in. U heeft me gezegd dat u advocaat wil worden. Ja. Waarschijnlijk wilt u officier van justitie worden, geen advocaat. Nee, nee, nee. En ik ben gewoon kritisch. Ik ben gewoon kritisch. Nee. Je hoeft als advocaat, hoor je niet kritisch. Als ik voor u zou werken, zou ik u verdedigen. Maar ja, ik ben nu dan zal ik u nu vragen. Objectief. Moet ik op die vragen van u antwoord geven? Als u mijn advocaat bent? Ik zou er geen antwoord geven, dat zeg ik wel. Oké, dan doe ik nu wat u zegt, ik geef geen antwoord. Ja, oké, goed zo. Oké. Goed zo. Wat had je willen horen? Nee, maar dat gaat hij niet zeggen, dat begrijp ik. Hij kan niet zeggen, ja, dat is zo, ik had ruzie met hem en ik heb hem laten omleggen. Dat kan hij niet doen. Dat is logisch. Hij is ook niet achterlijk, hij is een slimme man, hij is al heel lang. Ja, hij is wel twee keer gepakt, maar hij is ook... Dit zijn verdachtmakingen en dat moet je ook niet doen. Dat moet je weten als advocaat. Nee, ik zeg, als het zo was, dan zou je het ook niet zeggen. Dat is wat anders. Maar je weet dat de getuigenissen zijn afgelegd. Door een aantal mensen en eentje is ook in de zaal. Dat nou, weet je. Ik volg op wat jij zegt. Ik moet ja, niks zeggen. Je moet gewoon niks zeggen. Gewoon iets fijn zegt. Dus bij deze met huis. Geretacheerd. Wat vindt u van de rol van Fred Teven in de strafvervolging van u? Ja, meneer Teven heeft gewoon zijn werk gedaan. Hè? En iedereen doet zijn eigen werk en doet zijn best. Ik wil niet zeggen dat meneer Teven in die zaak gelijk heeft gehad. Dat heb ik al eerder gezegd. Maar hij doet gewoon zijn werk en niet anders. Hoe vaak bent u zijn pad gekruist? Want het is nooit goed nieuws. Als je Fred Teven tegenkomt, dan gaat er iets heel erg fout in je leven. Hoe vaak is dat gebeurd? Ja, ik heb begrepen dat hij in de ontvoeringszaak met de Fiat betrokken was bij de Heineken-ontvoering. Zeker. En daarna heb ik hem dan gezien in de Kolbakzaak. Kolbakzaak, dat is de zaak die jij samenvoerde met de officier van justitie Plooi. Ja. En meneer Teven en hij samen hebben u... Met veel geraas op Schiphol, met tanks, hebben ze u te pakken genomen. Ja. Grote crimineel, zeiden ze over, over u. Ja. Ja. Zal ik u eens voorlezen wat meneer Plooi over u gezegd heeft in het requisitoor? Ja. Ja, dat weet u ook wel natuurlijk, maar voor de mensen die dat niet gelezen hebben... officier van justitie Plooi, die heeft in de afpersingszaak tegen u in 2007 heeft hij gezegd... hij behandelde die zaak. Willem Holleder heeft twee gezichten... Joviaal, aardig en charmant. Anderzijds licht ontvlambaar en bedreigend. Ja. Heeft hij gelijk? Ik vind van niet. Ontploft u wel eens? Nee. Bent u wel eens heel erg boos op mensen? Ja, iedereen is wel eens boos. Scheldt u ze wel eens helemaal verrot? Ja, schelden doe ik wel, ja. Ja. En is dat dan bedreigend? Naar mijn mening niet. Komt u dichtbij iemand staan en in het gezicht... Nee. Ik vraag dat omdat in datzelfde requisitoor meneer Plooi een aantal incidenten opschrijft. Ja. Van mensen die over u gezegd hebben... en toen heeft hij me in elkaar geslagen. Ja. Een haven bij IJmuiden, daar is dat gebeurd met iemand. Dat klopt. Klopt dat? Heeft daar ook mensen in elkaar geslagen? Die heb ik een klap gegeven, ja. Ja. Van der Bel, zelfde verhaal. Die heb ik geen klap gegeven. Die ligt. Zeggen mensen die dat gezien hebben in het café waar dat gebeurde. Die ligt. Café De Omval in Amsterdam... Daar heb ik ruzie gehad, ja, dat heb ik ook bekend. Bedreigingen geuit, geëxplodeerd. Nou, geëxplodeerd. Nou ja, die mensen die dat meegemaakt hebben, die zeggen... wij waren heel erg bang voor meneer Holleder. Ja, dat is zinloos. Snapt u dat ze bang waren? Nee, ik snap dat zelf niet, nee. Maar kan dat ook te maken hebben met het feit dat u zelf altijd klappen heeft gehad in uw jeugd... dat het voor u normaal is, maar dat het voor andere mensen abnormaal is? Nee, het feit dat ik klappen heb gehad, besef je juist dat klappen geven niet normaal is. Maar soms, ja... Maar dat begrijp ik dus niet, want u zegt het was niet normaal wat mijn vader deed. En toch doet u het zelf ook. Ja, maar ik sla mijn kind niet in elkaar. Dat is wat anders. Een kind slaan is een kind van de jaren 5, 6 slaan, of 10 of 12, is wat anders... als dat je een vechtpartij met een volwassen man hebt. Heeft u zichzelf soms niet in de hand? Ik heb mezelf altijd in de hand. Dus als u mept of agressief bent of kwaad op iemand, dan is dat bewust? Ja, dan is dat bewust. Dan denkt u daarbij na? Dat denk ik daarbij, nou ja. Dus het is nooit een explosie van... Nee, hoor. U weet wat u doet. Ik weet wat ik doe. Ja. Vragen? Meneer Holleder, u geeft op het moment aan dat u totaal niet bang bent. Maar ik vraag me af of u ooit in uw leven echt doodsbang bent geweest... zoals uw slachtoffers misschien voor u zijn geweest. Ja, ik ben ook wel eens bang geweest, maar ik ken me niet, ja. Kunt u een moment noemen waarop u zelf doodsbang bent geweest?
Ja, soms. En 's nachts, als je door je vader naar beneden wordt geroepen... in elkaar wordt geslagen, ja, dan ben je doodsbang. Oké, dank u wel. Ik heb u vanavond meermaals horen zeggen dat u iets niet had moeten doen... of dat u misschien zelfs ergens spijt van heeft. Maar heeft u niet vooral spijt van het feit dat u gepakt bent? Vindt u dat niet hetgeen dat niet had moeten gebeuren? Nee. Ik vind als je gepakt wordt, moet je daar de consequenties van hebben. Moet je daar geen spijt van hebben. Als u de kans had gehad om te studeren, wat had u dan gestudeerd? Dan had ik waarschijnlijk psychologie gestudeerd. Omdat? Dat vind ik een mooi vak. En heeft dat ermee te maken dat u mensen om u heen zou willen begrijpen? Of ook omdat u uw eigen psyche zou beter zou willen begrijpen? We praten nou over Freud, hè? Heel slim. Nee, ik denk beide. Ik denk dat het daar eerst begint en daarna dat het dan, ja. Ik ben wel geïnteresseerd in mensen, ja. Hiervoor. Ik heb het al meerdere malen gehad over het beroep van advocaat. En nou, meneer Frank is op het moment uw advocaat. En ik heb elke dinsdag college van hem. Het is een hele respectabele man. Maar, nou, moeten we niet overdrijven. Maar in de tijd van de videobeeld die we net zagen... bent u ook verdedigd door meneer Moskowitz. En ik vroeg me heel erg af, gezien nou ja, uw ervaringen met hem... omdat u zijn cliënt geweest bent... wat u vindt van de huidige aanklachten tegen hem... want hij is op het moment erg veel nieuws. Ja, ik kan daar niks vinden, omdat ik daar geen inzicht in heb wat daar gebeurd is natuurlijk. Maar wat ik wel weet is dat meneer Moskowitz natuurlijk... Kijk, in mijn zaak heeft het Openbaar Ministerie er echt voor gekozen... om Moskowitz en mij uit elkaar te drijven en Moskowitz te beschadigen. Maar u vindt wel dat hij als advocaat, dat hij een goede advocaat voor u geweest is... dat u belangen altijd behartigd heeft op de juiste manier, om zo maar te zeggen? Ja, tot op de dag dat hij ermee was gestopt natuurlijk. Ja. Laten we daar even naar kijken. Februari 2007, de persconferentie. Wat ik nu ga doen, dames en heren, beschouw ik als een dieptepunt in de Nederlandse strafrechtspleging. Ik stop omdat het niet langer in zijn belang is, in het belang van Holleder, is om door te gaan. En daar moet men eens over nadenken. Was u het daarmee eens? Nee, daar was ik het niet mee eens. Er werd gezegd dat u zijn kantoor gebruikte om Enstra te bedreigen. Ja, nou, dus dat is absoluut niet gebeurd. Dat heb ik ook verklaard. En ze hebben hem het vuur aan de schenen gelegd. Ze hebben hem echt belast en gedaan. En dat was een moeilijke periode. Ik heb op een bepaald moment heb ik ook tegen Bram gezegd. Ik zeg, Bram, ik heb de indruk dat het Openbaar Ministerie ons uit elkaar wil drijven. Ik maak me daar zorgen om. Hij heeft me gezegd, je hoeft je daar geen zorgen om te maken. Wat er ook gebeurt, al is het mijn laatste zaak. Ik blijf je verdedigen. En een week later besloot hij om daar maar mee te stoppen. Was u daar verbaasd over of verrast? Teleurgesteld. Waarom? Nou, het was wel een harde klap natuurlijk. Midden in zo'n zaak zit je. En dan heb je een advocaat die al 25, 30 jaar hebt. En die zegt van nou, zoek het maar verder uit. Dus ja, dat vond ik heel erg moeilijk. Maar ik wil niet daarbij zeggen, hè, hij zou dat nooit gedaan hebben natuurlijk... als hij niet onder zo'n druk van het Openbaar Ministerie had gezeten. En hij is van mening dat het beter voor mij was om ermee te stoppen. Maar ik had liever gehad dat hij was gebleven. Ga staan. Zo. Ja, het is druk, meneer Holleder. Hier. Ja, hiervoor. Wat maakt nou een goede advocaat op het moment dat er een getuige of co-getuige opstaat... die een belastende verklaring aflegt tegen u? Wat maakt een goede advocaat? Een goede advocaat maakt dat... Kijk, ik heb na de zaak met Moskowitz... dat hij me in de steek heeft gelaten. Jan Heijn heeft mij vertegenwoordigd. Kuipers, dat is de advocaat die tussen Stijn Franke en Moskowitz inzat in uw zaak. Juist. Ja. En nou ja, Jan Heijn heeft zijn uiterste best gedaan. Die heeft me op dat moment opgevangen. Die heeft het gedaan voor me. En het beste wat Jan Heijn gedaan heeft, is dat hij me... in contact heeft gebracht met Stijn Franke. En het verschil tussen een goede advocaat en een slechte advocaat is Stijn Franke. Meneer Franke, is meneer Holleder op dit moment nog verdachte in enige zaak? Ik weet dat het Openbaar Ministerie dat publiekelijk heeft gezegd. Maar voor zover ik weet heeft het Openbaar Ministerie dat nooit aan meneer Holleder of aan mij gezegd. Zullen we even kijken, want ze hebben het tegen mij gezegd toevallig.
Kijk. Marianne Bloos. Maar overigens, dat zegt wel iets, hè? Maar zullen we eerst even kijken, dan kunt u dan beide reageren. Marianne Bloos is de hoofdofficier. Ik sprak haar op de dag dat meneer Holleder werd vrijgelaten in Nieuwsuur. We weten natuurlijk dat justitie heeft geprobeerd om hem verantwoordelijk te maken voor liquidaties, met name in Amsterdam. Dat is niet gelukt. Is dat vervelend en pijnlijk dat hij vandaag op vrije voet is gekomen? Als iemand zijn straf heeft uitgezeten, dan hoort hij ook op vrije voeten te komen. Meneer is nog verdacht in de liquidatieonderzoeken. Dus die onderzoeken gaan voort. Ja, en u denkt niet van we hadden het beter moeten doen en hem nu al toch binnen de celmuren moeten houden, want we hadden 6 jaar de tijd om die zaak rond te krijgen? Ja, er is een verschil tussen een verdenking en iemand in voorlopig hechtenis houden. Voor voorlopig hechtenis heb je een beetje meer nodig dan een verdenking. En op dit moment is hij slechts verdachte. Okay. Wie van u beiden wil reageren? Meneer Holleder, meneer Franke? Laat hem advocaat over. Ja, het is misschien goed om toch even de feiten te noemen. Meneer Holleder heeft 1 keer vastgezeten voor een liquidatie. Beschuldiging, opdracht gegeven voor een liquidatie. Hij heeft 2 dagen vastgezeten. In welke zaak? Het was een zaak waarbij een man is overleden met een Joegoslavische achternaam. Na 2 dagen heeft justitie gezegd, we hebben geen bewijs. Daarna is meneer Holleder nooit aangehouden, nooit vastgezet. Heeft hij nooit terechtgestaan voor welke liquidatie dan ook. Dus er kunnen veel vragen komen, ook eerder vanavond over, heb je dat gezien of dat gezien, heb je dat gelezen en die getuige zegt zus of zo. Maar ook voor meneer Holleder geldt dat als er geen uitspraak ligt van een rechter waarin hij schuldig is bevonden, hij voor onschuldig moet worden gehouden. Dat is overigens ook een ding van de redenen waarom Holleder daar geen vragen over zal beantwoorden vandaag. Dus het is interessant dat de officier van justitie in uw programma eerder heeft gezegd dat Holleder verdachte is. Als Holleder een verdediging wil voeren, dan kan hij dat alleen maar doen op basis van een concrete beschuldiging. Als we weten wat er aan materiaal tegen hem ligt. En niet eerder dan dat. En die is er niet op dit moment vastgelegd op papier bij u of bij Holleder bekend? Wij hebben geen bekend materiaal. Nee. Zo simpel is het. Oké. Okay. Ga je gang. Ik heb de hele avond naar je verhaal geluisterd. Ja. En wat me opvalt is dat je in je jeugd echt door je vader mishandeld bent. Je hebt 18 jaar in de cel gezeten. Je hart is op je 50ste al vrij slecht te noemen. Je hebt 18 miljoen euro schuld bij politie en justitie. Je moet nu columnpjes schrijven bij de Nieuwe Revue. Maar het geld wat je daarvoor krijgt, dan moet je handje contantje opkomen halen. Nee, dat krijg ik ook niet hoor. Het is in beslag genomen. Oh, ook in beslag genomen. Oké. Maar als je dan terugkijkt naar je, als je nu terugkijkt op je leven, vind je dan niet dat jouw leven mislukt is als ik die feiten zo opnoem? Nou, zoals je het nu opzomt, moet je blij zijn dat je studeert, ja. Want dat is dus niks. Want waarom vind je dat dan? Nou ja, dat zoom je zelf al op. Het is één brok ellende, van de ene ellende in de andere ellende. Want waarom vind jij dat jouw leven dan wel geslaagd is? Ik heb niet gezegd dat mijn leven geslaagd is. Maar hoe zou je jouw leven dan wel omschrijven? Als je van de schaal 1 tot en met 10 bijvoorbeeld? Ja. Ik ben tevreden met mijn leven zoals het is. Iedereen moet dat waar hij voor in de wieg is gelegd, laten we maar zo zeggen, moet hij accepteren waar hij mee moet leven. En dit is mijn leven. En ik kan er maar je kunt helaas niks beter van bakken als dit. Ik hoor de hele avond al uw verhaal aan over uw jeugd. En ik moet toegeven, ik heb heel erg veel medelijden met u. Dat hoeft niet hoor. Maar dat hoeft inderdaad niet. Want ik vraag me af, ziet u dit niet als een uitgelezen kans om eigenlijk de goede Willem Holleder aan het publiek te tonen. Om eigenlijk zelf, om eigenlijk medelijden te wekken bij het publiek. Kijk, om te beginnen zijn het niet mijn vragen geweest. Ja. Ik had beloofd dat ik het eerlijk zou antwoorden, dus dat heb ik gedaan. Okay. Nu verwijt u mij dat ik het eerlijk heb geantwoord, omdat ik misschien de zielige Willem wil uithangen. Ja, dat maar is absoluut niet zo. Ik vind de manier waarop u ze beantwoord heeft iets te kwetsbaar voor iemand die zo'n verleden heeft als u. En dat u het excuus gebruikt van uw verleden, vind ik oké. Okay, maar u kunt dat niet als enige excuus gebruiken voor uw criminele verleden. Ik vind dat u eigenlijk te veel op uw verleden leunt en daardoor eigenlijk een soort van goodwill wil tonen aan het publiek. Volgens mij bent u net in de zaal binnengekomen, want het is helemaal niet aan de orde geweest. Ik heb absoluut niet ik heb de verantwoording genomen voor alles wat ik gedaan heb. Ik heb het niet afgewendeld op mijn jeugd. Ik heb het nergens over gedaan. De vragen zijn me gesteld, die heb ik netjes beantwoord. En als de vragen u niet bevallen, mag dat zo zijn. Maar uw vraag bevalt mij. Mijn vraag nogmaals aan u, ziet u dit niet als een kans om uw menselijke kant te laten zien aan het Nederlandse publiek?
Nogmaals, die vraag. Wat zou ik dan moeten doen, volgens u? Nou, ik vind het überhaupt, dat is mijn persoonlijke mening, een beetje vreemd dat u hier eigenlijk bent. Ja? Want, ja, nee, dat zeg ik. Nee, maar ik ben hier omdat ik eigenlijk deze vraag ook wilde stellen. Ja. Want dit is voor u eigenlijk, zo zie ik het, een kans om uw goede kant te laten zien aan het publiek. En mijn vraag aan u is, is dat stiekem ook niet een beetje zo? Nou, volgens mij ben je een beetje in de war. Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Nee, dat maakt absoluut mij verder niet uit. Maar mag ik vragen, wat studeer jij? Ik studeer rechten en ik krijg van uw advocaat krijg ik strafrecht. U krijgt van mijn advocaat strafrecht? Absoluut, ja. Nou, staan die verdient strafwerk. De knuffelcrimineel. Het is vaak gezegd de afgelopen week. Willem Horner kiest dit podium omdat hij over wil komen als de knuffelcrimineel. En wil vergeten dat hij niks op zijn kerfstuk heeft in het verleden. Ja, maar dat is flauw, hè. U bent naar mij gekomen, ik niet naar u. Zeker. Al die journalisten komen naar mij toe. Ik niet naar hun. Het gebeurt veel dat BN'ers met mij op de foto willen. En dan, omdat ze zoveel media-aandacht krijgen, u heeft het zelf meegemaakt, het verhaal dan verdraaien dat ik met hun op de foto wou. En, Najib Amhali hier. En het is allemaal leuk en aardig, maar ik vraag er niet om. Het wordt me in mijn schoot geworpen en ik probeer ermee om te gaan op mijn eigen manier. Ja, maar ik geef geen interviews. Ik heb geen interviews gegeven in kranten, niet op de tv, nergens. Ja, maar u zegt nu weer, het wordt in mijn schoot geworpen. Het doet nu alsof u het slachtoffer bent. Ben je er nou nog? Ja, ik ben er nog steeds. Jij ging toch strafwerk maken? Wat is er nou voor gekke gaat, jongen? Ga weg. Maar u doet dus wat is dit nou voor een gek, zeg? U doet dus alsof het in ons. De volgende. Meneer Holleder, ja. U vertelt dat u interesse heeft in psychologie en dat geld voor u niet het belangrijkste is. Maar in uw verleden, in de criminele zaken die waar u van beticht wordt en waar u ook voor veroordeeld bent, gaat het eigenlijk er juist om dat u geld verdient door anderen psychologisch helemaal de grond in te drijven. En ik vraag me af hoe u dit verklaart. Hoe u dit kan verklaren aan mij. Ja, nou, ik ben pas later geïnteresseerd geraakt in de psychologie na de ontvoering. En zoals ik al gezegd heb, heb ik niemand afgeperst. En ik heb na de vrijlating van mijn ontvoering heb ik altijd gewerkt. Maar beweert u ook dat de zaken waar u van beticht wordt, wat allemaal om geld draait? U zegt, ik vind geld niet belangrijk, niet het allerbelangrijkste in ieder geval. Maar naar mijn mening heeft u wel andere belangen geschaad, zodat u geld kon verdienen. Dat klopt. Maar dan zijn dus de levens van andere mensen voor u toch minder belangrijk dan wat voor u al niet het allerbelangrijkste is. En dat is geld. Nou zegt u iets heel anders. Maar ik heb Heineken ontvoerd. En daar neem ik de verantwoording voor. En daar blijft het bij. Okay. Als uw zoon tegen u zegt, pa, het is bij jou een paar keer misgelopen, maar ik ga toch hetzelfde pad op. Ik ga het slimmer doen, beter. Wat zegt u dan tegen hem? Dat ik dat absoluut niet wil. Heeft u dat wel eens tegen hem gezegd? Ik zou niet over mijn zoon willen praten. Ik zal één ding zeggen, dat ik wel altijd tegen hem zeg van, je moet het nooit zo doen als je vader. En dat is zo. De vervolgvraag is, als uw dochter thuis zou komen met iemand die in de bias heeft gezeten 4 jaar, ik noem maar wat, voor drugsmokkel. Hij is vrij, maar die jongen die blijft ermee doorgaan. Uw dochter is stapelverliefd op hem. Wat zegt u dan tegen uw dochter? Dat ze onverstandig is. Is dat de les van vanavond? Ik ben hier niet gekomen om een les te geven, want de meesten zijn niet slimmer dan ik. Maar het is wel een gegeven feit. Wat kunt u vertellen tegen de mensen hier in de zaal en tegen de mensen thuis? Wat is de les die u getrokken heeft uit uw leven? Ja, je moet je best doen en proberen gelukkig te worden, ongeacht wat je doet. Hoe? Ja, de ene geluk is ander geluk niet. Dat is verschillend, hè? Dank jullie wel. Let goed op. Want ik ga onze gast aankondigen voor de volgende uitzending. Deze. We beginnen deze uitzending met het korte bulletin van de NTS Journaaldienst. En lieve meisjes, die selectie is gemaakt, want die mannen die hier in die club komen zijn al hoerenlopers. Dus de vrije keus hebben. Ja, die mannen die hier zitten zijn al hoerenlopers. We horen. En voor zometeen lekker slapen en morgen? De school.
Gezond weer op. Sonja Barend is onze volgende gast in College Tour. En let op, we nemen dat dit weekend op. Zaterdag, waar anders dan in de Rode Hoed, haar oude thuishonk. En er zijn nog een paar plaatsen beschikbaar in de zaal. Dus meld je aan via, hieronder staat het in beeld, www.collegetour.ntr.nl. En dan een paar dagen later zijn we in New York. Kijk snel op onze website. Mocht je vrienden hebben of vriendinnen in New York, mensen die daar stage lopen, meld ze dan dat ze aanwezig kunnen zijn bij de opname van Susan Sarandon. Topactrice. En we hopen dat je erbij bent. Bij Sonja en bij Susan Sarandon. Ontzettend bedankt voor jullie fantastische vragen hier in de zaal. U bedankt voor het kijken thuis. En Willem Holleder voor uw aanwezigheid hier in deze zaal. Dank u wel. Bedankt. Dank u wel. NTR. Speciaal voor iedereen.